ja, de horden die komen hier trots tegen. En dan, kwak. En dan, de jonge vrouw die had zo'n schel loer. Nou, en dan zien ze soms heel loer, 3 keer zien ze te praten. Ondernemers en omwenners van de markt in Dokkum ondervinden weekends structureel loodsoerlijst. Daarom zet de gemeente tenij een tafersjochhouder in. Vooral op de vreed en sneunte nacht maait ze jongeren een soort leven. Er kwamen klachten over, in gesprekken over mooi alle onbelangingen en van daaruit dat we mooi een handkeers om het nou voor een jellier te bezieken, maar in een tafersjochhouder rent je wat om en die kennen mensen even oorspreken of even zeggen jongens even tuiken, even kalm nou. De tafersjochhouder komt er op verzoek van de eigenaars van Hotel de Abdij. De vaste kamers van dat hotel worden simmerdijs net eens verhierd, om de gasten dan net normaal sliepen kunnen. Ook voor omwenners is het betieden asjen. En dat ben vervelende dingen. En dan zie je het door rond het raapje. Dat de schoonafdrukken die staan erop. Maar kijk eens dat. Maar ja, dat gebeurt ook. Nachts is er ook wel politie op het plein. Ja, ben die daar eigenlijk net voor om dit te doen? Is zo'n tafersjochhouder wel nodig? Ja, de politie is echt nodig voor de Iepenbieren water, de strafrecht en dat soort zaken. Het gaat hier puur om een gedragsprobleem. Om mensen niet iets te loodruchtig binnen, iets te gezellig binnen, maar ik het maar even positief zeggen. De gemeente en de ondernemers delen de kosten van de tafersjochhouder. De proef rint eerst voor een jellier. Als er wat ongebeurt, zou ik mooi vinden. En dat het helpt, dat mag wel wat.